Zuid-Afrika. Niet meer te geloven. Die zijn nu. Die zijn 12:30 middags. Dat vind je allemaal moeten doen. Het is kwart voor 9 op Radio Contraille. Hartelijk goeiemorgen weer eens aan die mensen van BZN. 94.5 FM is jouw frequentie in stereo, Radio Contraille in Seepunt in Kaapstad. Die mensen van BZN zitten hier voor mij en gisteravond se concert was een baie groot sukses. Blijkbaar al die mensen wat met wie ek gesels het sê dit was 'n groot ontploffing geweest en hulle gaan nou vir ons vertel wat het alles gebeur, maar ek verstaan dat die concert is iets wat anders as 2 jaar gelede toe julle hier was. Gisteravond was het fantastisch. Mensen die waren, tot aan de pauze waren ze heel rustig. Maar na de pauze toen braken ze los. En vooral bij Jeppa, toen ontstond er een explosie. Dankie vir die inkom en die kuier hier by Radio Contraille. Ons het dit werklik geniet. Radio Contraille, thank you for the support. That's only a pleasure. And we play out and we say goodbye to you, at least for this morning, with this one. Tout n'est pas rose dans notre vie, ma chère amie. Car cette querelle toujours, c'est d'une tragédie. Un caractère infantile et je n'ai pas une vie tranquille. Mais faire